De grote groep, ze hebben zich vandaag bijeengepakt. Gaan we zo meer over vertellen. Opmars voor de majoretten. Daar gaan we. Geef ze alvast een applaus. Ze zien er fantastisch uit, de majoretten van de harmonie. Speciaal voor vandaag. We hebben de midden- en de grote groep zich bij elkaar gepakt. En een show van vorig jaar, die ze tijdens het jubileum van de drumband hebben uitgevoerd, hebben ze aangepast. Muziek van nu en er ontstaat een nieuwe, spetterende show. Tijdens de show, ik ga even over het Nederlands, want ik ken van het Nederlands naar Limburgs heel moeilijk vertalen, dus staat hier op papier. Tijdens de show is onze welbekende mismajorette Patricia Meijer voor de lui rechts. Helemaal voor en aan met de paardenstaart. Oh, dat hebben ze allemaal. Voor het laatst op de bühne. Oh, Patricia, ga je dat verlaten. Oh, Patricia Siebert. Meijer. Ja, hier staat Meijer. Ja, Patricia, geef even een applaus voor het laatst op de bühne als mismajorette. Ze zal wel nog tijdens de straatoptredens onze vereniging blijven steunen tot september, geloof ik, als ik me niet vergis. En daarna wordt het stekje overgedragen aan Jenny Vaassen. Zeg je eens even ook, Jenny. Jenny Vaassen, onze nieuwe mismajoret. Met ingang van september dit jaar. Applausje weer, dacht ik zo. De dames hebben dus een show van vorig jaar in een nieuw jasje gestoken. Met nieuwe muziek. En dat gaan we dus even bekijken wie dat gaat lopen. Hier komt er Galantis en No Money. Sorry, I ain't got no money, I'm not trying to be funny, but I left it all at home today. You can call me what you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run away. You might knock me down, you might knock me down, but I will get back up again. You can call it how you wanna, I ain't giving you $1 this time, I ain't gonna run away.
Ja, een applaus alstublieft. De majorette midden- en grote groep van de Harmonie. Dames, het zit erop. Afmars voor de majorette. Het is veel te werk.